zitten wel restricties aan. Vandaar dat het ook belangrijk is om erop te wijzen dat er twee typen fusies zijn, fusie door overneming en fusie. Nós organizamos um seminário de corporate law, dat enquadra de diferentes seminários que nós vai organizar para educar os empresários, ajuda para trazer certa informação mais técnica com os empresários, nós queremos que ora com os empresários, os comerciantes, não tá bom educar, não tá contribuir a uma economia mais moderna, com uma economia mais dinâmica e resiliente, e para sair nós a decidir para nós pedir não para nós pedir professor Wino van Veen, que é um experto de terreno aqui com a design e legislação aqui também para vir dar um curso aqui para apresentar isso aqui na nos business community. Interesse está alto, nós está inicialmente para 50 pessoas só, para mostrar extender tem a Schengen, dor que o ânimo está alto e está algo interessante. Nós queremos que tá parte de manejo com meeting como ministro de economia para também ajuda estimular entrepreneurship e também ajuda educar os empresários. Nós pegamos os empresários não tá expertos na riba certo terreno, não, por exemplo, o qual é niche, o qual não está assim, mas tem outro elemento não que também é importante para um empresário. Por exemplo, sa com o tem o boiare, que nem a obrigação de belasting, que está a situação corporativa, então essa é a qual nós que contribuir com ele, door de três diferentes cursos e training para nos business community. É prometo essa sessão aqui e me quer lá bom, so tem basta gente correccionar, maar Jan tem groep die professional. Dat is eigenlijk alles wat te maken heeft met rechtspersonen, dus NV's, BV's, VBA's, maar ook stichtingen, verenigingen. Dus organisatievormen die rechtspersoonlijkheid hebben. Soms misschien ook wel de contractuele samenwerkingsvormen, maar die horen er eigenlijk niet bij. Ik heb zelf als een hele leuke bijeenkomst ervaren. Er waren veel mensen, ik denk wel meer dan 100. Ook echt een geïnteresseerd publiek, leuke vragen. Dus ik heb denk ik wel een leuke middag gehad. En ik hoop natuurlijk dat de toehoorders dat ook leuk hebben gevonden. Waar de mensen voor gekomen zijn vanmiddag is denk ik met name informatie over wat nu eigenlijk de belangrijkste ontwikkelingen zijn geweest de afgelopen 2 jaar op het gebied van het ondernemersrecht in Aruba. En dat is dan denk ik met name dus de verandering in het burgerlijk wetboek. Maar ik denk dat het belangrijkste van deze bijeenkomst is dat de mensen een beeld hebben van de wijzigingen die hebben plaatsgevonden. En de informatie hebben gekregen om dat te vertalen naar hun eigen business, hun eigen omstandigheden. En op basis daarvan beslissingen kunnen nemen over hoe ze verder willen, of ze wat willen aanpassen. Of iets nieuws willen opzetten. Ja, Pino, hartelijk dank. Een hele fijne en informatieve sessie.